En aan de andere kant hebben we ook een moment gehad waarbij er nog iets aandacht is besteed aan de agrosector. De leden Afonswa en Kalu die hebben een moment geregistreerd of laten opnemen in onze geschiedenis waarbij zij beide heel kritisch waren over de agrosector. Dank u wel, voorzitter. Voorzitter, ik heb mijn collega Kalu hier horen praten over partijloyalisten hebben dit gehad, hebben dat gehad. Via u, voorzitterlid Kalu. Die de samafi beda sibo. Ja, ben je guwang. Wel, die NDP ja sibo ti de dei. De partijloyalisten nou ja guwang. Agrarische productie. VHP heeft agrarische productie een boost gegeven. In Broking hem ook toe, lid Afonso. Voorzitter Mekwayu. Het binnenland, hooglandreis. Omen barrel we pura tapse hooglandreis. We praten over agrarische productie, agrarische productie, agrarische productie. Wel je van alles die we panja wata penai giu nyanyang. Dan met jou komen to ape da go panja lisje aboven Suriname en Ganjuka. Oje, daar is er ook agrarische productie nodig. Wel, even abezette zo boom ape en even abezette zo boom doen bij damakti. Dan nou aan de vruchten veel ubo plukken of na evalueer ubo evalueer no voor charen guama moro hei presi. Maar abe do dan guma ook kasiko se causa ni potentialiteit un kabada un kutaki. Oje, met ampu de funo. Voorzitter, met betrekking tot wat mevrouw Afonso heeft gezegd, हम कल एक बात बोल सकीला आज एक दात माफ फोर्सेटर हमारे हिंदी में हमारा किसान भाई जोन है इस देश में जोन इतना जबर कमाता है जोन ऐसे देश के जोन ये देश के रईस प्रोडक्सी के पाछे बैठा है वो कल एक चीज गोरता है वो मांगे है कि उसका जोन रखेरेंगे यहाँ है देवो उसका जो स्टिमुलेंस देवो उसका वो ताकत जा हुआ उससे सब बतियाओ जाने उसका प्रोडक्सी जोन है अभी और बरका हो सके और ओमा सब कोई गोरे प्रोडक्सी लीफर करे के मैं एक आध direct vertalen die mensen wachten daar toch ze wachten allemaal en ze kijken uit dat de regering moet blijven stimuleren maar wat we zien dat er geen stimulans is vanuit de regeringszijde er wordt niet geïnvesteerd VHP heeft wel subsidies gegeven tijdens zijn tijd zeker 5 keer is subsidie toebedeeld aan de landbouwers en dat is die stimulans. En dan gaat u productie zien en dan gaat u export zien. Waarom vandaag nu mensen praten over loyalisten. Grond wordt gewoon overgenomen door één persoon. Ik ga het blijven herhalen. Objecten van SML wordt gegeven aan één persoon. Daarvoor gaan we altijd blijven strijden. We houden niet dat mensen op zo'n manier het land benadeelt. Welke partij in dit land heeft meer kansen gehad? En misschien kan lid Kalu daarop ook ingaan om de agrarische sector te ontwikkelen dan zijn partij, voorzitter. Welke partij heeft de meest gemene uitspraken gedaan, voorzitter? En dan heb ik het niet zo gewoon over leden. Ik heb het over prominenten. Ik heb het over mensen die daar als minister zaten van hun partij. Gedaan tegen de agrariërs. Mensen uit zijn partij, voorzitter. En welke partij zit vandaag de dag in de oppositie? Dankzij het beleid, voorzitter, dat ze hebben gevoerd ten aanzien van de agrariërs, zijn partij, voorzitter. En wat het resultaat zal zijn van het beleid die door mijn partij wordt uitgevoerd en die door mijn regering wordt uitgevoerd, voorzitter, daarvan zullen we het resultaat zien en merken op 25 mei 2020. Laat de tijd daaraan toekomen, voorzitter. We hebben nog een jaartje te gaan. Dank u wel. Nog om bij een jaar te gaan, ik wil aan toevoegen dat we volgens mij met het oog op harmonie, met het oog op bundeling, die Bromtjejari, dat het goed zou zijn als we van alle bevolkingsgroepen een beetje van de taal mee hadden, zodat we onszelf konden helpen als deze momenten zich voordoen in de Nationale Assemblée. Dat is doen, je ik hoorde mevrouw Afonso praten over als er zoveel problemen zijn met de rijstsector in Nikeri, dan is het de moeite waard dat we gaan richting boven Suriname, omdat de productie daar niet zo moeizaam gaat zoals het wordt aangegeven dat het gaat in Nikeri.